Schwarzaard heeft veel verschillende kunstenaars. En daaronder zijn natuurlijk ook een heleboel schilders, heel veel verschillende schilders. Ik wil er een aantal aan jullie voorstellen. En een van die schilders die ik wil voorstellen is Henk Wouters. Dat is een kunstenaar uit Barneveld. Dit zijn onder andere werken van Henk. Wie Henk tegenkomt, die ziet eigenlijk een gemoedelijk ogende man. En hij heeft zijn eigen inzichten, zijn eigen verhalen. Maar hij zal zijn mening niet dominant naar voren brengen. Wat wel opvallend is, is dat hij nieuwsgierig is. Nieuwsgierig naar de dingen achter de mens. En dat hij eigenlijk altijd het mooie wil blijven zien. En dat kan je eigenlijk ook een beetje terugvinden in zijn schilderijen. Hij wil graag de mens van vroeger en nu een klein beetje met een knipoog. We kennen hem bij What's Art van zijn zwart-wit stadsgezichten. En ook dat is natuurlijk eigenlijk een knipoog, want de dingen zijn niet zo zwart-wit, maar toch ook mooi als je ze wel zo ziet. Zijn landschappen zijn meer in geabstraheerde vorm. Ook daar mis je de realistische kleuren, maar zie je wel eigenlijk altijd een vergezicht of een licht schijnsel, een lichtval. Die moet er gewoon in zitten, zegt hij zelf. Want hij vindt gewoon dat er positieve dingen uit zijn werken moeten spreken. Ingrid Demmer is een hele andere schilder dan Henk Wouters. Ze maakt voornamelijk realistische schilderwerken en vaak ook natuur of stillevens. Het is een bescheiden dame en ze is ooit begonnen met volksschilderkunst. Ze maakte daarin de patronen zoals het daarin gebruikelijk is, maar miste daar toch een stukje in en is zich gaan bekwamen in het aquarelleren en in het werken met olieverf. In de eerste instantie maakte ze vooral stillevens en bloemen. En later is ze ook landschappen en portretten gaan doen. Nou, hier zien we een prachtige bos met pioenrozen, waar je gerust met je neus bovenop kan gaan staan, want het is tot in detail in de blaadjes uitgewerkt. De landschappen die hier zijn, zijn geschilderd in de eigen omgeving. Het Schaffelaarse bos en ik meen dat dit het Kootwijkerzand is, maar ik kan me daar een klein beetje in vergissen, maar het is in ieder geval in buurt. Wilt u een realistisch schilderij, wat echt mooi is afgewerkt, dan moet u het werk hebben van Ingrid Demmer.